Vroeger werd het wat een erebaantje weer toen. Dan gingen ze je hut erin en dan gingen ze naar het café, daar konden ze niet schroeven. En dan later gingen ze alle weer mee naar het café toe. En starters en alles in erbij, dan werd het gewoon een erebaantje, maar dat is later wel verhoren. Nou, de winters liggen dus in de steek. Hè? Het is, en dan moet je elke keer, we hebben de meesten dat we allemaal €4 contributie. En we hebben ruim 400 leden. Maar de meesten moeten nou, je zal ik gewoon voor de heel testaren gaan, maar de onkosten, daar zit altijd over maar €1000. Nou, ik ben er precies 40 jaar bij geweest. En wij van 3 jaar voorzitter en 10 jaar gewoon bestuurslid. Ja. En Joert is weer een bijzondere dag? Nou ja, Joert, dan heb ik een opvolger van me, dan houden wij ermee op. Het ziet er mooi op. Vroeger ging er dan een keer die bracht de poeiermelk hier en dan praat ik over 20, 25 jaar de bektijd. Dan ging je ledenrijderijen en dan ging je mijn lijst even de baan op. En in die 11 uur tijd ging je 20 op papier. Ja. Nou is het aan toer om naar Ben te krijgen te rijden. Had ik jou zei, wie de laatste jaren net zo vol meer om? Nee, in feite net. We hebben 2 jaar verleden hebben we nou correct even 2 dagen hebben we naar hutrijden gehad voor de Ben. Nou, die stonden al in het water op laatst weer. Maar die echte rijderijen die hij meer. Maar dat doe je de pomp al weer hoor. Ja, elke keer doen we het dan maar weer. Door alle jaren in Friesland. Dat dan. Maar viel het dan ik wel eens wat nuttig is? Ja, je tekent we ook het voor. Ja, dat is weer. En daarom heb ik nog ik zijn. Dat is meestal stadig en ik behoort. En ja, je nog? Ja. Nou, ik blijf nog wel wat medewerken dan, maar verder. En dan mogen we met 400 leden, een heel groot gebied, die moeten alleen maar de kaarten bedellen. Nou is ik altijd zo'n klerenbaantje. En elke keer, nou het wordt winter, vraag je dan, ja, het zit er net bij in. Maar dat wordt gewoon toestaren aan je. Nou, komen we maar in. Het is een poppenkast. Moest er nog weer in zijn? Zeker. Dat we doen. Ja, dat we doen, ja. Zit er nog wat mooie herinneringen tussen? Nou, hele protte varjustijd. Ja. Dan eerst spannen de touwen eromheen en dan moest hij room staan. Ja. Het moest net terug, dan kon de meesten het al heel lang net zien. Nou hebben we er eerst een touw meer. Ja, en er wordt touw maar er net omheen. Maar het is maar goed dat je al een opvolger had. Ja. Want dat ja. ik jou zei, dan wil het hier niet meer om beginnen. Nee, maar ja, je moet wel positief beloven zelf. Maar ja, je bent iedere jaar hier de pompen en mij dit schijnt de piano de broodlook en het water erin letten. En je hebt werken wel al van. Het hakje moet onderhouden worden en misschien letten we dan van ijsje en dan zijn er klaar voor en dan gebeurt er van niks. Maar het zou toch fantastisch wezen dat we nog even een goede winter krijgen? Ja, nou, je hebt dat van Zwarte kennen. Je waarman die zei ik dat we, ja, hij zei het verleden jaar ik, toen werd er ik niet vol van kwam. Maar toch had het erover dat we nou wel een strenge winter krijgen konden. Ik moet het dan maar even met Pieter ha. Ja, dat zou mooi worden. Tjolling de Vries, voorzitter van het IS in Nijwanne. Ja, als je dat dan 30 hier binnen en zitten 40 hier bij die club, bij die vereniging, dan wil ik graag wel eens even op het IS staan. Nou had dat wel dienen in het verliezen, maar de laatste hier net zo vol meer. En dus zit het te wachten op frost. Nou, die frost komt er deze winter en dan kist ik nog wel een streekje zetten op het IS. Volgens mij komt dat wel goed en van harte ook wensen met het jubileum.